Goeie. Wat zeg je? Ik zei goeie. Ja. Wat ben je aan het doen? Wat zeg je? Wat bent u aan het doen? Ik ga de koeienmaas voeren. Oh, kijk. Kijk even bij uw emus. Ja, is goed. Ja, leuk. Ja. Ja, heeft u die Ja. al lang? 20 jaar. Wat vindt u er zo leuk aan? Ze leggen eieren en er komen kuikens uit. En ik heb een speciale broedmachine voor ze. Daar kunnen 40 eieren kunnen erin en dan broed ik ze uit. En hoeveel emus had je al? 5. Eén mannetje en 4 hennen. En hoeveel eieren lezen ze dan? 40 eieren per stuk. Broeden heel laat. In juli komt de eerste keer en in augustus nog een keertje. Ze leggen ze allemaal bij elkaar in één hele grote hoop. En het mannetje gaat erop zitten. Oh, het mandje zit erop. Ja. Oh, oké. Ja. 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 Maar aangezien het hier in Friesland is, het is hier winderig, koud. En het mannetje kan er van aflopen. Om dat te voorkomen gaan ze in de broedmachine. En wat gebeurt er dan, Mai? Dan krijg je kuikens. Oh, Ja, en dan die gaan in binnen. ja? En dan blijven ze een half jaar zitten en dan verkoop ik ze. Maar hij ook binnen nog een heel soort dan al? Nee, niet. Nee, Alleen enkel dat is daar. maar in die periode eigenlijk. Ja. En volgens mij kom je net uit Friesland oorspronkelijk, of wel? Nee, ik kom uit Enkhuizen. En hoe ben je hier daar? Uitgekocht door de gemeente. Door de gemeente Hoorn eigenlijk uitgekocht. We zijn eerst 2 jaar gezocht. En toen zijn we hier beland. Dus hier bevalt het goed? Ja, heel best. Ja? En wat is hier zo leuk om dit Nou, dit de gebied? mensen zijn heel aardig. En daar was eigenlijk een nummer. Weet je wel. Als je naar de kerk ging, dan kon je. De meeste kon je niet. En hier zijn allemaal van die kleine dorpjes, weet je wel. Iedereen kent elkaar. Dus je maakt echt contact met de meesten? Ja. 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 En iedereen groet elkaar, weet je wel. Iedereen helpt elkaar. Dus ja, heel leuk. Ja, en ze letten op wie er allemaal op het erf komt, hè. Dus, Een soort waakhond. ja, een soort waakhond, ja. Er zijn een heleboel, voor op zondag is het mooi weer en de mensen gaan lopen en de mensen gaan fietsen. En een heleboel mensen die stappen gewoon af om te kijken en ze nemen een foto. Dus dat gebeurt heel veel. Dus, en soms komen ze ook, net als bij jullie, gewoon hier bij het hek staan. Zo, weet je wel. Dat vind je wel goed? Ja, vind ik wel goed, ja. Ja, vinden ze gewoon heel leuk eigenlijk. En als je zelfs dan bij het hek staat, wat vind je er dan zelfs zo leuk hoor? Ja, ik bedoel, ze zijn niet zo. Er zijn er niet zoveel van hiervan. Dus Dat is uniek. ja, uniek eigenlijk. Ja. Een andere paarden, een andere ponies en ik heb deze. Dus